Wij gaan verder, want op sneun 21 maart, dat is Joet, is er toch het hele loon een bijzondere actie van biologische boeren. Op meer dan 50 plakken verkeer je appels en siepels voor dezelfde prijs als in de supermarkt. Het doel is dat biologisch eten helemaal net duur hoeft te wezen. Ik hier in de regio docht Piet Sipma van Temple State mij. Hij is bij in de studio samen met zijn dochter Yildau om er meer over te vertellen. Yildau, Kistel, krijgt even vertellen, wat hast u Joet al dien? Nou, van de morgen hier wij de winkel iepen tot 12 uur. En ik had toen poetsjes van mijn riappels en siepels kleurmaken. En hier we daarna in de winkel verkocht. En nou, ja. Zo. En doen maken ze dat dan al je kleer? Viest het leuk werk of hast je iets van, ja, dat maakt eigenlijk dwaanvruisheid? Nou, wel aan de beide kanten. Ja, ik vind het wel leuk om met de mensen te praten. Weet ik het alleen, dingetjes verkeerpje. Maar ja, dat was echt wel een beetje van die ouders natuurlijk. Ja. En viest het zelf echt lekkerder? Het eten wat je hem zelf verbouwen, het biologische eten, viest dat zelf echt lekkerder als het supermerken eten? Nou ja, ik ben gewoon vent, dus ik vind het sowieso gewoon lekker. En nou, als ik dan biogemeesken eet, dan is het inderdaad wel van ja, dit is net wat ik gewend ben natuurlijk. Nee, snap ik. Piet, vraag aan jij. Waarom vind je het belangrijk om deze actie te organiseren? Ja, dat is altijd belangrijk om natuurlijk een biologische landbouw in goede daglicht te zetten. Maar er zijn ook meer acties. De situatie op de markt is best wel een probleem. Er zijn heel veel appels echt biologisch. Ja, is de microfoon krijgt iets dichter bij de molen? Ja, helemaal goed. En dat we zijn nog leren met meerdere acties. En we zijn wel verbonden via Bionext. En die zijn, nou, dan kunnen wij ook een actie doen. En dat is in zo'n hasten hadden dat een kleermaker. En dan zei van, nou, dat was mij natuurlijk. Ja. En binnen ook naistlezende bedrijven, biobedrijven die weet je hem dan contact mee had, die het mij doggen? Ja, in deze regio van mij, een Botman die ik mij, nevens mij en Bakker Bio. En ben ook verschaten. Maar goed, dat maakt ik en post natuurlijk. Hè. Het is best wel een ding om mensen te ontvangen en dat verhaal te doen. Dus nou ja, wij gaan een biologische winkel, dus het is voor u makkelijk. En ik had heel leuk personeel. Dus, Ja, en een van dat personeel, dat is die vanzelf. Ja. Ja, klopt. Een soort mensen die denken, ja, biologisch eten, ja, hartstikke mooi. Maar dat doet me wel meer zeer in de beurs. Klopt het dat beeld? Ja, ik denk bij mezelf wat het niks kost, is dat niks erg natuurlijk. Biologisch, in de supermarkt hebben we gewoon een keer onderzoek aan dingen. Dan binnen marges van op biologische producten ben ik hoger dan op gangbaar. Dus dan wordt het automatisch duurder in de winkel. Mensen had toch iets van mensen die het toch keepje, die keepje heel bewust. En die keepje touw en dat het dan een kwartje extra kost. Ja. Dan maakt het net uit. Nee. Maar, we zeggen van gangbaar is het natuurlijk ook heel goed keep. Ja, maar eigenlijk is het echt net eerlijk, hè? Dat de supermarkt zeggen, oh, biologisch, wie smieten wat bij de prijs op? Ja, dat ben uiteindelijk met de supermarkt ook net. Hè? De supermarkt ben vaak heel gewone mensen, maar de consument die, vooral in Nederland, is gek op acties en op korting en op goedkoop. Ja. En we zitten onder ziekenkosten wel. Goedkoop is net al altijd beter natuurlijk. Nee, zeker net. En hoe kan het dat je bij deze actie de producten aanbieden kan het in de supermarktprijzen? Nou ja, supermarktprijzen lezen natuurlijk altijd nog vrij hoog. Dus, maar bijvoorbeeld onze kostprijs, omdat wij een putter appels bouwt hadden hier, laat onze kostprijs leger. En het is nog steeds net heel goedkoop. Dus we kennen er wel van de man. Ja. En het is natuurlijk, was toen correct excised. Het is natuurlijk wel volle zoener als je biologisch eten keepest. En dat scheelt hij dan letter weer in de beurs. Stel, maar ziektekosten en andere dingen. Ja. En net alleen nog zonder, maar eigenlijk lekkerder. Ja, want wat is de smaak rieker? Wat kies je nou, steeds maar zo. Wij ben dan de Oostband. Maar een mensen die bij u voor de eerste of tweede keer in de winkel komen, die zeggen, jongens, het is echt gewoon het verschil. Ja. Dus, en natuurlijk omdat echt van de klaarjaar komt. En nou komt uit de regio. Mensen die bij u in de winkel komen, die shirt werd het bouwd wordt natuurlijk. En die shirt players. En dus die krijgen er een idee bij van, zeg maar. En dus als bij u midden in de winter komt,
dan snap ik dat wij geen citroen hebben bewezen van. Hè? Nee. Dat is dat is gewoon heel duidelijk. Ja. Hey, en Jildau, als ik nou bij hem in de winkel kom en wat ken ik dan al je keerpje? Nou, we hebben verschillende producten natuurlijk. We hebben ons eigen groente en sla en aardappels natuurlijk, siepels. We hadden ek, een keerpje, ja. En nou, dat kunnen ook verschillende groentes wezen, maar dat kunnen ook bijvoorbeeld meer fruit wezen of we hadden ook verschillende soorten pasta's en suvels en nou, dat is er eigenlijk gewoon heel volle fine. Ja, en alles uit de streek, alles van dichtbij. Ja, meestal wel. Tenminste, soms qua de citroen en sinaasappels net. Maar dan zwagen we ervoor van dat ze uit Europa komen en dat ze net uit Europa komen, dan hebben we ze echt net. Nee. Hey, en hoe zei dus correct, ik vind het contact met de klanten vind ik ook altijd leuk. Stel je voor, ik kom bij daar in de winkel en hoe zei ze nou, hè, de spruitjes die ben jood in de aanbieding. En dan vreeg ik, ja, spruitjes, hartstikke een lekker recept van mij erbij. Kist u dat meestal ook adviseren of... Nou, dan bel ik vaak met wel. Die had wel een idee. Dus dat, maar daar helpt ze meestal wel bij. Ja, tuurlijk. Tenminste, we hadden ook wel wat recepten te hingen. En we hadden soms ook wel pakketten. Zoals we nou een pompoensoep pakket. En daar was ik gewoon heel recepten bij en al de ingrediënten in één keer. Ja. Dus het is inderdaad, doe kist het hele pakket, kist Marjan en ik nog een goed advies. Ja. Goed om te jaren. Wat zoen je supermerken mij aan willen als het gaat om biologisch aanbod? Ja, help is mij om die consumenten te bereiken. Hè. Ik bedoel, we hoe echt net botten die supermerken, maar ja, wij komen net vol in de supermerken natuurlijk, maar ook daar komen dan is natuurlijk een grote walhalla van verkeerde keuzes. En ik weet zeker dat die supermarkt daar ook net op zitten te wachten, maar ja, die meesten keep je het. En ja, van wat mij snel wel zwijgen dat ja, eten is duur, ja, een fles cola is duur, vind ik. En maar een fles cola is er geen eten natuurlijk. Nee. Dus we maken gewoon meer eten verkeerpje. En daar willen we met de supermarkt ook wel in importeren. Dat doen we ook al om bijvoorbeeld dat het spul wel wasken wordt. En dat doen we op een place net. Maar dat mensen het iets sneller doen kennen. Maar aan de andere kant, ja, een Reapelskilo is natuurlijk haast het snelste spul. Het snelste eten wat er is. En Ja. dat kennen eigenlijk net sneller dan die. Nou ja, en eten uit een pakje. Kom bij ons Friesland, dat doen we niet meer. Nee. Nou, een heel duidelijk verhaal. Piet en Jildau Sipma. Dank voor je komst naar de studio. En nou ja, ik hoop dat wij nou meestal wekkers konden hebben, maar keerpje echt eten. En we hadden actie die verlengen we. We staan jongens op zitten familie dus bij hem. Ja. Ze hebben dat door het man die ook nog. Tje, hartstikke mooi. Dus man, je echt nog naar de. Sta ik het goed? Tempelsteed? Is Ja, het? Tempelsteed. Tempelsteed. Ja. Dank je wel van je taal, van je komst naar de studio. En ik wens je een hele goede verkeer. Dank je wel. Dankjewel. Dank je.